Vandaag zijn wij aanwezig op het Bonnefer in Castricum, waar zoals je kunt zien een heel veel leerlingen aanwezig zijn. Want zoals ieder jaar is er ieder jaar weer een groot examenfeest. Vertel, hoe verloopt het tot nu toe? Wow, wel lekker. Gaat als een gangetje. Oh, lekker. Maar wel lastig. Ja. Er gebeuren niet zo gekke dingen. Nee, niet zo'n shark P. Dat was heftig. Nee, dat gebeurt er eigenlijk vrij weinig. Gewoon gezellig. Gezellig houden met z'n allen. Ja, precies wat hij zegt. Strakjes examen. Wat zijn jullie plannen daarna? Wat gaan jullie doen? Ja, ik word dus, heb ik gehoord, miljonair, blijkt. Dus dat wordt het plan. Ja, hetzelfde. Ik doe met hem mee. Ja, Oh, jij gaat gewoon aan hem linken? Nee, we doen het samen. We worden samen miljonair. Nou, ik neem een tussenjaartje. En jij? Tuinbankjes, slapen. Het moet wel goed komen. Examenstunt 2019, wat vinden jullie ervan? Ja, superleuk. Het is echt één groot feest hier, dus ik ben er blij mee. Ja, het is heel gezellig gewoon. Iedereen maakt er een groot feestje van, inderdaad. Hebben jullie plannen voor na het examen? Als jullie klaar zijn, wat gaan jullie doen? Ik ga studeren in Tilburg en dan, dat wordt het eigenlijk. Dus dan ga ik daar wonen en dat wordt mijn plan. Dat wordt op kamers? Ja, zeker. En voor jou? Ik blijf lekker thuis wonen en ik wil in Amsterdam gaan studeren. Big Bird, vertel, wat is het thema voor jou? Nou, het thema op school is op vakantie. Dus. Maar ik ben het animatieteam, dat had ik besloten. Je hoort bij het recreatieteam? Ja. En wat vind je ervan tot nu toe? Ja, dat is leuk. Ja, ik ben er pas net hoor, maar tot nu toe is het leuk. Wat zijn de plannen straks? Ga je straks mee het dorp in als Big Bird? Ja, ik weet niet of ik als Big Bird ga, maar misschien hou ik dit aan. Die kop gaat wel, want het is echt bloedheet. En wat zijn voor jou straks de plannen als je examen gehaald hebt? Wat wil je gaan doen? Ik ga eens tussenjaar waarschijnlijk. En dan waarschijnlijk naar Amerika voor vrijwilligerswerk, een beetje werken en daarna politieopleiding. Jij hoorde bij de organisatie, vertel. Ja, ik ben zelf de voorzitter van de eindexamencommissie. Zo doen wij de stunt die nu bezig is nog een beetje aan het afronden zijn we. Het jaarboek maken voor alle leerlingen die ze krijgen. En we doen een gala, in fase 4 doen we dat ook. Nou, klinkt superleuk, hoe zijn jullie op dit thema gekomen? We hebben een poll uitgestuurd naar alle leerlingen. En daaruit hebben we eigenlijk een beetje een antwoord gekregen. We hebben zelf ook nog een beetje gestuurd qua richtingen van het onderwerp. Maar uiteindelijk kwamen we uit op vakantie. Nou, volgens mij is het een geslaagd feestje. Ik zie veel blije leerlingen. Wat is de bedoeling nu? Waar gaan ze allemaal heen? Ze gaan nu naar het dorp toe. Ik denk naar Farouk Nas, even naar de Mekkan. Of ze gaan naar City of Toetje, denk ik, als die er nog zit. Ja, dan gaan ze even wat drinken. Ja. En wij gaan nu opruimen, gezellig. Leukste. Examen. Jij zit ook in het examenjaar. Wat ga jij hierna doen? Ik denk in Holland, een economiestudie. Maar ik weet het nog niet zeker. Of VWO nog ga ik hierna doen. Wat vinden jullie er tot nu toe van? Hartstikke leuk! Ja, leuk ja, wel. Ja. We zijn aan het genieten. Ja, aan het genieten. Ja, hartstikke hard aan het genieten. We wisten niet wat we moesten verwachten, want wij organiseren dit niet zelf. Alleen de examencommissie, maar het is wel leuk. Ja, precies. Al zin, dus daar gaat het om. En wat is de planning? Blijven jullie de hele dag hier? Gaan jullie straks lekker naar de kroeg? Nee, we gaan straks gaan we naar het dorp en dan gaan we lekker de kroeg in. We gaan lekker de kroeg in hoor, lekker feesten! Ja. Lekker dansen. Tot 6 uur. Lekker dansen. En dan gaan we even wat eten en dan gaan we weer. Het houdt niet op. Het wordt gewoon één groot feest tot in de late uurtjes. Zeker, ja, zeker. Een hele lange dag wordt het, ja. Een hele lange dag. Dan wordt het morgen ook een hele lange dag. Ja, zeker. Ja, ik moet gewoon werken. Als het examen klaar is, jullie hebben het gehaald. Wat zijn jullie plannen, wat gaan jullie doen? Ik wil naar het HBO in Holland, in Haarlem. Daar ga ik business studies doen en dat is een beetje wat ik wil gaan doen. Nou, ik ga eerst lekker mijn diploma zien te halen en dan zie ik het allemaal wel eigenlijk. Ja, ik ga eerst gewoon even 3 maanden gewoon fulltime slapen en dan zie ik het wel. En ik ga met haar mee. Kijk, dat klinkt ontzettend leuk, dus jullie blijven lekker bij elkaar. Ja, precies. Als we slagen natuurlijk. Ik hoop het. Hartstikke bedankt! Bedankt! Doei!